Welkom in mijn keuken. Ik ben Margot Verhagen en ik ga mosselen koken voor kinderen. Die blijken dat namelijk ontzettend lekker te vinden. Wat heb je nodig om mosselen te maken? Olijfolie, een uitje om even te bakken, lekker stukje venkel, preieringetjes, worteltjes, een klein beetje citroen, wat verse kruiden en natuurlijk de mosselen. Nou, ik ben een echte Zeeuw. En mosselen, nou eigenlijk zeggen de Zeeuwen mossels, ja, die vind ik ontzettend lekker. En het is gezond. Er zitten ontzettend veel mineralen en vitamines in. Dus ik eet dat heel erg graag. Heel gezellig ook mosselen eten. Want je zit om zo'n grote pan en af en toe dan pak je er eens één uit. En lekker stukje stokbrood erbij of frietjes. Nou, niks mis mee. Als er in een gerecht staat snipper of fruit en uitje, nou, dan weet je zeker dat het lekker is. Nou, ze geven heel veel smaak en het is een soort basis. Dus ze hebben niet heel veel ruimte zelf nodig. Kijk, je gaat geen broccoli in ieder gerecht toevoegen, bijvoorbeeld, of een spruitje. Maar een uitje kan je eigenlijk overal aan toevoegen als smaakmaker. Mijn opa die was groenteboer in Capelle. En die reed langs de deuren met zo'n wagen. Ja, dat noemden ze, hij leurde langs de deuren. En hij had achter de winkel, die bestierde mijn oma, dat winkeltje. Dat was echt zo'n ouderwets winkeltje met zo'n klein toonbankje en een mooie weegschaal. En zo'n ouderwetse terrazzo vloer. En er stonden er wat kratten achter haar. En achter de winkel hadden ze zelf ook een lap grond waar hij allemaal groenten en fruit verbouwde. Ik vond dat heel erg leuk, die tuin. En dat je dan gewoon van die rode bessen van de struik af kon trekken en proeven. En bramen en frambozen. En mijn moeder die vond eten en drinken ook altijd heel erg belangrijk. En ik weet nog dat wij in begin jaren 70 naar Frankrijk gingen. En dat we dan gerechten met knoflook aten. Nou, dat was toen echt baandoorbrekend. Terwijl nu ben je veel meer gewend aan specerijen en aan knoflook en aan uien. En nou ja, je kan nu eten klaarmaken met producten van iedere winkel, weet je, uit iedere hoek van de wereld. Maar toen was dat echt wel heel bijzonder. Nou, nu ga ik een venkel snijden. Die geeft ook echt een beetje zo'n anijzige smaak aan de mosselen. En dat is een hele lekkere combinatie. Het grappige is dat je deze dingen in het gerecht van de mosselen, die eet je niet op. Die zitten erin als smaakmaker om die mosselen een extra power te geven. Nou, mosselen die zijn al zout van zichzelf. Hè. Die hebben dat zoute zeewater. Maar ze zijn dicht, de schelpen. En als je ze er dan in doet en ze gaan koken, dan gaan de schelpen open. En dan komt er ook weer zeewater in de pan. En daar zit dat zout in. Dus dat is heel makkelijk. Je hoeft er geen zout bij te doen. Kom binnen, leg je jas maar even neer. Ga lekker zitten. Nou, wat gaan wij vandaag eten? Mosselen. Nou, ik denk dat kinderen een mossel misschien een beetje een eng beest vinden. Hè? Het zit natuurlijk in een schelp. Het is niet 1, 2, 3 goed te overzien hoe het eruit ziet. Je moet ook net een beetje van die nootachtige, zoetige smaak houden. En ja, als je dat van thuis uit niet meekrijgt, dan ga je ook niet als vanzelf tegen je moeders 's ochtends zeggen: goh mam, eten we vanavond een pan mosselen? Of goh pap, als je boodschappen haalt, neem je mosselen mee. Heb ik zo zin in? Komt er om de onderkant een beetje wat uit, maar je doet ze eigenlijk gewoon zo erin. En dan hussel je de groenten er heel even doorheen. Ja, zodat ze lekker die smaak krijgen van de groenten in de mosselen, in het gerecht. En dan zet ik het vuur hoog en dan laat ik ze even koken. Dus als het stoom uit het deksel omhoog komt, dan koken ze.
dan ga ik ze even husselen. Zodat de bovenste mosselen aan de onderkant komen. En dan zet ik ze weer op het vuur. En dan laat ik ze nog een keer koken. Die gaat ze al lekker ruiken. En vroeger was het armeluisvoedsel, ook oesters en zeekraal, lamshoorn. Gingen mensen zelf langs de schorren van de Schelde die producten verzamelen. En nu denk ik dat mensen vooral mosselen eten in restaurant. Ja, nu dat nu even niet kan, misschien wel weer thuis. Maar niet zo snel dat je een verjaardagspartijtje voor je kind organiseert en zegt: kom, we doen eens een pannetje mosselen aan het einde. En ik doe ook altijd nog een klein beetje citroensap over de mosselen. Voor een extra smaak. Kijk, nou, hele pan vol ontzettend lekker en gezond eten. Ik bedoel, ik krijg er wel heel veel trek in als ik dat zie, hoor. En dan zie je dus al die lekkere kruiden erop. Dan mag je met je vingers, dat is ook zo leuk, van mosselen eten. Hoe vind je hem? Lekker. Ja? Lekker. Hoe leuk is het om met kinderen te gaan kokkerellen? En het is ook nog eens heel erg gezellig. Want je zit met z'n allen in de keuken te snijden en te kletsen. En vervolgens mag je het ook nog opeten. Nou, dat is natuurlijk superleuk.